haar niet terug. Ik mail het liefst niemand. Mijn pooier zegt, houden zo. En ja, dank u. Dank u. Alpaca's zijn koddige lama's. Dat wisten jullie misschien. Ja. Taxidermist. Je had het net over maxi. Taxidermist. Wat zijn dat? Mensen die dieren opzetten. Oké. Ja, dat was mijn grote kinderdroom om taxidermist te worden. Of orkaverzorger. Maar dit is ook prettig. Van het volgende gedicht vind ik dat het een mooie titel draagt. Maar na de titel gaat het helaas bergaf. Ik vergeet soms dat ik vrij ben. Ik vergeet soms dat ik vrij ben om naar buiten te gaan en deel te nemen aan een eetwedstrijd. Of vrij om een winkel binnen te stappen en opgerolde anchovies te stelen. Maar word ik betrapt, dan eindigt mijn vrijheid niet. In het politiebureau kan ik hen wijsmaken dat een razende lommerdhouder mijn paspoort heeft opgegeten. Dat ik moeder van een wiskundig genie ben. Dat ik op een wachtlijst sta voor een nieuwe lever. Dat ik 3 merries bezit die Gina, Heidi en Clytemnestra heten. En dat ik nog nooit een gedicht heb geschreven. Ik vergeet soms dat ik niet vrij ben om zomaar een huis binnen te stappen en een bed op te eisen. Niet zomaar een bed. Het beste bed in de minst kneuterige slaapkamer met de properste ruiten en een gezonde kat op de vloer om mijn slaap te spinnen. Maar eerst een avondmaaltijd. Aan het hoofd van de tafel zit de patriarch. Verdraagzaam hoort hij mijn gedichten aan, terwijl de moeder mijn varkenskotelet voorkoudt. Mijn nieuwe zussen haten mij en mijn broertje heeft MS. Het is toch spijtig dat zelfs in dagdromen neurologische stoornissen en jaloerse zussen voorkomen. Ik laat het niet aan mijn hart komen. Ik val als een blok in slaap. En ja, jullie die mijn 7 voorgaande bundels op jullie nachtkastje hebben liggen, vragen zich misschien af waarom dan nog deze verzamelbundel kopen. Wel, ja, ik heb hier en daar dieren toegevoegd. Mangoesten, een vioolspin, een plompelorie, een wenkkrab, een zeekomma, dat is een vlookreeft, een lapsnuitkever. En ook heb ik hier en daar een adjectief gewijzigd in mijn gedicht Ode aan Pooier Benny. Ja, ik heb een gedicht dat heet Ode aan Pooier Benny. Kwam er een blitse horlogemaker voor. Een blits is een heel lelijk woord. En dus is het nu een blasfemische horlogemaker. Een grote verbetering voor dat gedicht. Een gedicht met een heel vrij onnozele titel, maar na de titel wordt het beter. Wie een put graaft voor een ander, lacht het best. Er ligt een kerkhofspade in de tuin. Wie heeft die kerkhofspade in de tuin gelegd? Mijn vader alleszins niet.
Ik vroeg het hem. Hij zei, ik alleszins niet. Mijn moeder kan het niet geweest zijn. Zij is vorige maand naar Nîmes vertrokken met een koffer vol morfine en plastic sheriffsterren. Sinds die spade in onze tuin ligt, is iedereen ongelukkig. Mijn vader, mijn wandelende takken, de student slavistiek die op zolder woont, de geest van de treinconducteur die zich ophing aan de klink van een afgedankte buffetkast, de geest van de Afghaanse windhond van de treinconducteur, de inwonende poesvrouw en haar waterschildpad, iedereen behalve ik. Niemand raapt de spade op om hem in de tuin van de buren te werpen. Het wordt winter en het sneeuwt. De student wordt schoenenverkoper. De poetsvrouw heeft klierkoorts en mijn vader doet alsof hij Molière leest. In de lente keert mijn moeder terug. Zonder sterren is ze een uitgemergelde junk. Ze ontslaat de poetsvrouw, vergiftigt de schoenenverkoper die vorige maand kiwi-sorteerder is geworden, noemt de spade een droogrek, hangt er helle truitjes en gevilde hazen aan. Dus ja, ik schrijf elke dag gedichten, vaak slechte. Ik werp er veel weg. Of die belanden dan in een map op mijn computer, kutgedichten. En ja... om toch in schoonheid te eindigen, tenzij er ook vragen zijn. In schoonheid, min of meer. Daar gaat mijn vriend. Daar gaat mijn vriend. Hij is weer eens vrolijk. Hij struikelt over de verpakking van een tuinschaar. Hij valt op zijn goedige tronie. Zijn neus bloedt en hij lacht. Want alles is hilarisch en niets is tragisch. Behalve de teleurgang van de Vlaamse vechtzucht en de hoge autotax. Daar gaat mijn vriend. Hij gaat met diabetische voeten en ectropische ogen. Ik heb ook moeten opzoeken wat het betekent. En wat het betekent is nog een beetje potsierlijker zijn in al je ostentatieve, vulgaire sterfelijkheid. Daar gaat mijn vriend. Hij zingt een wijsje over een redelijk venijnig meisje. Gelukkig wordt ze gestraft. Het is belangrijk dat meisjes worden gestraft wanneer ze in het gezicht van mannelijke overmoed lachen. Dus wordt ze omvergereden door een vrachtwagen die opblaasbare reptielen vervoert. En haar naam is soms Candy, dan weer Delphine. Dank u wel. En de verzamelbundel en nog een andere bundel is ook straks achterin te koop. Dus straks in de pauze of aan het eind. Dank je wel, Delphine.